yours? What you telling yours? What you telling yours? What you telling yours? What you telling En ik zat op je beat, amo weet ik ga je nou de feet. Ik is dan nu alani en ik kan niet. Je hebt als ik kom sta niet onder de winnie. Je hebt als ik kom voel ik zo'n. En ik sta met een als een plein nu. Amo weet een clip zo als ik kan maar. Ik heb dan niet dingen geweest als ik voor trein ze. Skr. Mijn kissen, amo weet en ik is aan geblest. Mijn missie is ik kom en laat ik kon ik mijn sis. Amo weet en ik one. Amo weet en man van. Amo weet en jij spelen nou. Daarna en ik dacht. Nu ik kan praten als ik kan ook komen in verraden. Laat ik kom niet af. Amo weet en ik is aan de naru. Zij skr. Pa. La. Ja, als ik kan ook compri. Als ik kan ook compri. Als ik kan ook compri. Skr. Pa. La.